Rustige jaarwisseling. Nieuwjaarsreceptie SV Venray. Het is vandaag 3 januari. Dit is het PLMS-journaal. De jaarwisseling in Venray is bijzonder rustig verlopen. Er zijn geen ernstige incidenten geweest. Volgens de politie Venray was het zelfs een van de rustigste jaarwisselingen van de afgelopen tijd geweest. Er waren wel wat overlastmeldingen van vuurwerk en kleine vernielingen, maar er zijn geen vechtpartijen geregistreerd en aanhoudingen verricht. De rustige nacht was te danken aan het slechte regenachtige weer en enkele andere factoren. Ik denk dat het een samenspel is van een aantal zaken. Sowieso, we hebben altijd extra capaciteit in dienst, maar dus ook extra toezicht in Venray. Daarnaast hebben we hele goede afspraken met de horeca gemaakt. De horeca zelf heeft de zaak keurig netjes op orde. En we hebben ook zelf aan de voorkant afstalradars waren die nog straftegoed hadden. Die hebben we aan de voorkant al opgehaald. Dat hebben we dit jaar ook met 1 persoon gedaan. En daarnaast zijn ook de straatcoaches zijn in dienst geweest en die hebben ook heel goed werk gedaan. Maar nogmaals, er waren heel weinig mensen op straat. Ja, en de regen nodigde niet echt uit om toch nog lang door te gaan met het afstikken van vuurwerk. Het was tevens de laatste nacht dat het samenscholingsverbod gold in Venray. De veiligheidsmaatregel is niet gebruikt op nieuwjaarsnacht. Het verbod is na een eerdere verlenging nu ingetrokken. De politie hoopt dat de maatregel niet meer ingezet hoeft te worden. Nou, in principe zou het heel fijn zijn als we dat niet meer nodig zouden hebben. Maar op het moment dat dat wel nodig is, dan wordt het middel weer uit de kast gehaald. Want het is wel een middel wat gewoon ten alle tijde inzetbaar is. En ja, met name de burgemeester kan in voorkomende gevallen onmiddellijk dat verbod weer in werking laten treden. En los van het samenscholingsverbod, als jeugdigen of anderen menen zich te moeten misdragen in Venray, in het centrum of daarbuiten, ja, dan zijn er ook nog tal van andere mogelijkheden om ze dan aan te pakken. Voor politie Venray is het overigens een bijzondere jaarwisseling. Sinds gisteren bestaat het korps politie Limburg-Noord namelijk niet meer. Vanaf 1 januari heeft ons land een nationale politie. En als Venray maken we deel uit van die nationale politie, maar ook van de eenheid Limburg. Dus zodat Limburg-Zuid, de korps en Limburg-Noord zijn samengegaan tot 1 entiteit. Dus de eenheid Limburg. En landelijk zijn er dus 10 van die eenheden. En daarnaast is er nog een landelijke eenheid. En dat was vroeger het korps landelijke politiediensten was. En nogmaals, we zijn ermee begonnen. Maar dit is het begin pas van het hele traject van de hele reorganisatie. Dus er gaat nog tal van zaken gaan er plaatsvinden. Wat zullen mensen in Venray hiervan gaan merken? Nou, ik denk op de korte termijn niet heel erg veel. Het is wel zo dat we met dingen van 1 januari een nieuw dienstverleningsconcept hebben. En dat betekent dat wij de mensen zeg maar binnen 48 uur terugbellen als ze al een melding hebben gedaan. En daarnaast willen we ook dat we de aangiftes binnen 48 uur allemaal opnemen. En dat ze binnen 14 dagen bericht krijgen wat er met die aangifte is gebeurd. Of in hoeverre, hoe de vlag erbij hangt met die aangifte. Dus op de korte termijn zal Venray daar best wel wat van gaan merken. Maar de grote veranderingen die zullen gaandeweg pas plaats gaan vinden. Een van deze grote veranderingen is een samenwerking met Gennep. Venray gaat samen met Gennep een robuust basisteam vormen. Dit zal in de loop van 2013 meer gestalte krijgen. Het was alweer de 13e keer dat in Horst een nieuwjaarsduik werd georganiseerd. Daar doen natuurlijk ook Venraynaren aan mee, al zijn die meestal niet zo goed herkenbaar. Onze reporter probeerde er een aantal op te sporen. Ook de mensen die eigenlijk niet nat wilden worden op de eerste dag van het nieuwe jaar moesten eraan geloven. De regen viel af en toe in stromen neer. Traditiegetrouw was ook de karbietvereniging uit Wansum bij de nieuwjaarsduik aanwezig om het startschot kracht bij te zetten. Maar de regen speelde ook hen parten, want alle bussen waren eigenlijk veel te vochtig om megaknallen te veroorzaken. Karbiet in aanraking met water veroorzaakt gassen die licht ontvlambaar zijn en daar stonden dan mensen bij die keken alsof ze water hadden zien branden. De 13e nieuwjaarsduik in Horst aan de Maas kende ook deze keer weer vele Venrayse deelnemers. Onder andere dit paar. En hoe gaat het met jullie? Ja, redelijk goed. Het is wel heel vroeg vanmorgen, maar ja, we hebben toch maar even, als bot even het lijf gaat en even naar bed gegaan. Hier komen nog meer te durken. Ja. Op goed geluk het water in? Ja, op goed geluk. Misschien kopje onder, maar ja, ik kan niet zwemmen, hè. Ik heb geen diploma's. Niet zwemmen, Anschaal. Wat doe je nou? Dat was vroeger niet, hè. Geen diploma's, dan hou ik jou wel omhoog, meid. Ja. Het thema van deze 13e duik was op goed geluk.
En er waren deelnemers die dat op geheel eigen wijze uitbeelden. Was dit huwelijk van jullie ook op goed geluk? Dit is een grapje op goed geluk, ja. Maar is het 15 jaar geleden? Jullie zijn 15 jaar... Nee, dit is een sportmaatje van mij. 15 jaar geleden ben ik met mijn man getrouwd. Dan ben ik nog steeds gelukkig getrouwd. Dat komt helemaal goed. Die man die weet dat niet, maar wij houden echt van elkaar. Ja, ik ben gescheiden nou. Ik ben wel gewoon iets nieuws. En je gaat ook echt zo erin? Ja, er zit niks anders op. Het is op goed geluk. Precies om 12 uur was het zover en werd door de burgemeester het startschot gegeven. Vanaf het water zag het er zo uit, met dank aan duiker Matt Jansen uit Wansum die dit filmde. En ging het een beetje? Oh, er was een hoop vorige week als stof. Oh. Ja, kom even. Hoe ging het? Goed. Ja, is dit je eerste duik? Ja. Meteen op goed geluk? Ja. Sorry. Hallo. Dus je hebt nog nooit eerder gedoken op Nieuwjaarsdag? Nee. Wat vind je ervan om zoiets te doen? Leuk. Volgend jaar weer? Ja, echt wel. De nieuwjaarsduik trok dit jaar door de regen wat minder toeschouwers, maar telde meer dan 200 deelnemers. In vergelijking met andere jaren was het deze keer absoluut niet Koud. Bij SV Venray is het goede traditie om het nieuwe jaar steeds te beginnen met een receptie. Waarbij dan ook meteen alle jubilarissen in het zonnetje worden gezet en altijd een goed doel wordt gesteund. Zoals de traditie dat eist, wordt de nieuwjaarsreceptie altijd vergezeld van een nieuwjaarstoespraak door de voorzitter van de club. En daarin werden een aantal wensen uitgesproken voor het komende jaar. Wij willen respect voor alle mensen. En dat is voor vrijwilligers en voor kortom voor iedereen. En onze 3 pijlers in de missie zijn trots, plezier en samenhorigheid. En als we dat met z'n allen kunnen bereiken, dan komt de P van plezier, volgt de P van prestatie vanzelf. En die wens mag na het roerige 2012 best wel in vervulling gaan. Net zoals de wens om in dit jaar kampioen te worden in de hoofdklasse. Ja, waarmaken weet ik niet, maar Venray is een club met ambitie. Of dat nou geldt voor de sportvelden, of voor de kantine, of voor jeugdleiders, of voor de F's, of voor heren 1, of voor dames 1, maakt niet uit. Dus we staan bovenaan en we zullen onze huid zo duur mogelijk verkopen. En als dat uiteindelijk resulteert in een kampioenschap, dan is dat geweldig. En is dat niet zo, dan is er op zich weinig aan de hand. Maar we gaan er natuurlijk met z'n allen voor. Afgelopen zondag dus de nieuwjaarsreceptie, maar dat niet alleen. Ja, laat ik daarmee beginnen. Dat vind ik het mooiste. Jan de Bruin, dat is natuurlijk een Venray-man. En die is vandaag geridderd door de burgemeester Hans Gillissen. Ja, en dat had hij nooit verwacht. Verder hebben we 16 jubilarissen. Dat zijn dus mensen die jarenlang voor de vereniging allerlei vrijwilligerswerk doen. Die hebben gehuldigd. En uiteindelijk is chef Keizers ook nog gehuldigd. Omdat hij jarenlang voorzitter was. En is gehuldigd door de KNVB. En op dit moment is er een loterij bezig voor FC Robbenstein. Een goed doel wat wij gekozen hebben met z'n allen. En dat goede doel laat wensen die te maken hebben met voetbal, van kinderen die dat nodig hebben, uitkomen. Wij zijn een stichting en die zet zich in voor kinderen met een verhaal. En die kinderen hebben iets meegemaakt, of die zijn of ongeneeslijk ziek of ziek. Maar goed, kinderen met een verhaal nogmaals. En die proberen wij een mooie dag te geven. En alles is eigenlijk gerelateerd aan voetbal. En die kinderen komen met een wens en die proberen wij zo goed mogelijk in te vullen. De hele opbrengst van de loterij die tijdens de nieuwjaarsbijeenkomst werd gehouden, ging dus naar de stichting FC Robbenstein. Ja, geweldig dat ze dat doen. En ik hoop dat het veel geld oplevert. En ik waardeer het heel erg. En mijn bestuursleden die erbij zijn ook, die kunnen helaas niet allemaal aanwezig zijn. Maar geweldig, nogmaals. Ja, mooi. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags.
Morgenavond is een journaal dat in het teken staat van de Venraayse ondernemersprijzen. Zo direct nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt zacht. Er zijn perioden met lichte regen. Morgen overdag is het overwegend bewolkt en droog. Mogelijk is er 's ochtends wat motregen. Het wordt 's middags maximaal 10 graden. In het weekend blijft het overwegend bewolkt en tamelijk zacht. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.